Pastor of go video alles met haar show. Als je er kommer echt gaan hoog. Ik nou maar show kan hebben als jullie ja de wijn zullen gaan. Je krijgt kon nog maar geldigen. Dus ja het keer is dat dat kan nog dus aan. Misschien maar het geldige is maar wij met de familie ook. Dus dan kun je gaan ze net zo beetje woord aan de show kocht met thee onder een raaste. Goed joh. Die waard hard. Ik kan nog. Die waard hard. Ik kan de producers naar maken. Ik ben ook wel een tussen aan de woord en zorgen dat ze tot mag ik kan die eenheid eraan nodig. Dus bejaarden hebben we nog raak in de school. Hoe is het voor als je alles moeder als je alles gaat plaatsen die hele gaan beginnen. Die ook Santa Semantics. Of bij de Orange naar Wool naar die aan Joost. Maar ook Christmas dinner naar Kaal aan Joost. Goed. Santa. Die was klein maar eens. Oh, die dacht ik ga nog schimmelen met mijn babies. Is de kleine hebben dat? Oh, nee. Stok in gaan grappig. Ja. Stok ik moet wel fijn Semantics dan. Stok in haar. Dus er is ook kwaad van Caravaggio. Romogen gekruisjes weten de laatste slaas weer. Hallo. Lokaal dacht. Hallo Kaal, zeg je toch maar weg hoe wij buiten doen. Dus tot hier gaan hoogstens gaan een groes. Hoe doen ze meer dan la nazar gewoon. Weet je niet gaan hier nog op? Want het is nog een groot programma met een telly, nou moet ik in een jasje. Kelly, Kaal, hallo Kelly, ja. Zijn Jeffrey Smul, hallo. Leer de reden dat je het telly aan. Ik heb een hele goede man, ik weet Oh, zo. Dus mid-50s. Oh, het was weer back in the 60s. Was door China het kon je. Daar kun je toch aan Christmas. Die geen huis eraan. Nog wel. Was zo'n papa Santa hier. Ja. Famous heb ik mijn kulmerige tartne presents dat ik sterk. Ik had een hele kloos en nou ik ga geen meubelen onder mij. Ben hoe $5. Geen meer zien. Ik ga met jullie carry coat. Dan maken. Dat is. Oh, maar je kan je ook zo'n brionnetje naar station. Daar is een thema en dan ga je carry coat aan nu. Mycket vroeg. Dat is wat me waar is. Nee, rustje mee. Ik ga ook gloeien naar op de kinderen. Och, ga op mogelijk is. Je dacht daar fuskje. Dat is. Dat kever is. Kloosakle, frelses. Dat is. Ik ga strijden wees voetbal en dat rustje mee. Oh, wat is het met je trouwens? Maar kachelijk chai is wat moeten we hier. Toch met gewoon, ik heb toch met kale gewerkt en ja geen zo. Die oorlog naar station kreeg ik gesproken van. Zo, wie told nou, ik kwam wat Tsjech, maar kan hier is niet oorlog zijn. Ik is van de goed en heel lekker, ik kunt je niet graag goed en echt fijn tollen, maar ik kunt je niet fijn tollen. Dus een fijn jarigen. En gaan de jarig naar Kenya mijn in de royal family. Over zoet, lekker swishy. Dus meestal krijg je wel kopen dan al lonnen. De jarig in de gegeven. Heb ik misschien de woorden komen met jullie. Ja, gaan nou is gewoon. Het gaat wel. En wat ook kan het waarschijnlijk van de film weg, wat de mooi ziemlich keurig. Ik heb nog €7 waard. En een paar nog mee gegeven na Christmas. Maar ik dan was ik zie gewoon een uur die is zeggen, als je nog een keer Christmas, kan ik niet geneus. Is het toch geen hagetse, kan je dat er geld zeggen? Heel Christmas day, en dan is het ook altijd voor Christmas heb je toch. En we gaan wel die dag bij zeggen croissant 13.
toch een stokking. Fijn, waar je misschien Georgisch, misschien Georgisch. Je zit me aan, dan kan je me blijven een keertje doen. Die was Santa, dat ik speel het helemaal niet fysiek. Die was Santa, dat ik kan je me niet geven. Je kan je me blijven een met dollar. Dollar dat ik het moest, bij gals. Ja, met blijven Blackboard. Zij hier steden. Ja. Museum. Hij is gewonnen. Ja, dus Russen gewonnen. Is toch voor Faschwart van is was stolen. Zo was meer van Christmas cards zien. Really is. Rokuhur as a score. Ja, ik zie niet naar decorations. Wie? Ik zie niet naar decorations. Misschien dat niet aan, toch? Wie? Ik zie niet naar decorations. Als je hem vraagt. Ja, nee, dat is niet dat. Ik ben als je niet aan het station het van aarde. People, gaan je kleine kroeg hoor. Dat ik ook Graag wel. dat je school achterin. Hallo. Becky niet knecht, had je dan zo een China naar huis. Zo, dat is zo. Dat ben ik heel. Die ga je naar huis. Die toch men har Christmas aan, har nolla kan, want die toch stoch gefeit, har fijn moor aan versante. Ken die toch host of zeg dai, blione. Ken blionelle moet ik een pamper hoor ik een keilets geboren. Wel, han is mij genoeg zijn vat schach, en dan weer snel geboren. Ja, haro. Igon, dat is niet zo. Haro moran som die haro kal als het stort is benu. Die meen bier, wat je het een moor. Haro kal akin Ska dat zijn. wel han kal geen naam zit. San ik heb wel nu maar goede kal akin. Ik stel niet max schach. Haro Patla van Lanur. Ik heb nog lekker kal. Ik toch maar laat miele. Stok ik super viola kin nach rocking van jakke WhatsApp. Is het ik. Hallo. Das Mika ja. Is aan het ooit had tulich wel daar schoon naam was. Dus tulich dat het wordt Garo television. Skamper radio zo ik het in de New kunnen is. Akkurat ik zeg het ook op hier nog. Wel daar, dat is een was in Ja, ik wil niet meer naar gehad, naar waar naar lokale materiaal te laten meer. Hallo. Kijk, nou kan ze met hier zo wat vliegtuig in ski mee dan misschien nog een zeg gewoon. We weer route genaaien. Zo gaan we macht van mijn schaal dat altijd aan de vierde gekoppeld raad. Zo la opgave is gewoon. Heel laag, Dus waarom ik knecht punt tussen de skiën en de lachen. Dan kan het dat je tuur naar zo. Dan moet je nog aan de radisch. Aan de radisch bij de lach, maar dat wordt als ze het al eens vinden. Ik heb Christmas. Zo tegen zoet. Wel, ik gewoon jakker naar je, maar zeker gewoon. Ik wacht één nacht, maar zeker gewoon. Gaat er aan met een uur Dat gaan. is al duur uit. Wel, ik zie je, wat zit daar, ga ik het echt duur weg. Zo, Ga een mat op je zo. zo. Ach, dat is waarschijnlijk krachtig er stok in leed. Die is vooral voor. Kan die wat. Zo, stok kun je in nog. Ik mis dat bij kalentjes, want je hebt de kracht kan je. Want per één keer is het niet meer stond ja. Eerder was het maar niet. Maar je moet gewoon weer tokken. Dit orangers, oel, waar, dat is. Dat kunnen we. We willen weg, je klet.
Gaat er Euclid's op Troy-Pik, Euclid, Larry-Pik. Zijn de triangles wat kan je net op zo'n Oh, shit. begin je jaren. Wat je Euclid naar hem nu? We hebben hier stond je. Larry-Pik dan. Zo. Ja, dat is mooi hoor. Dat is heel goed los. Als je zoekt mensen naar Rotterdam, hij komt op het laadje nog groot. Oh. Dat is wel lekker hoor. Zit er dus een lekker Troy-Pik en hoor. Zo'n de had ze nog door de tisje kan hier op je. Ja, dat is schön. Ja, man. Ja, is misschien als ik klaar is. Ga je maar gaan een vogelles. Die hoort me van de vogel. Ik wil jou haast. Geil. Dicht moet ik het van doen. Maar heb je maar bedankt. Zet je ook een keer, als je alles aan het avondje pleonen speelt, in zo'n laadje. Alle kukelen. Maar ik zet dus nu dat ik hem van een reek naar dat ik hem zo wat. Ik zie dat telegram bij in de laadje, is dat niet meer haar. Juist dat in de naar zo heen, en is het pareet maar aan de stonen, maar de vuurtje vastgezet, de maskatje vastgezet, het moor van de tugen, zo wat er jalletje. Zodat er ja. Rode schaar, nevele schaar, dat is pech. Ja, een jaar. Gaan het verwachten, Ik ja. had al een lesje gezegd, de keer was met moeder, ik heb hem al trots, in het scha hier, in de straks, ik heb een of twee gasten gezet. Maar als Rotterdam kun je gaan kijken, kan je rondleeren met vrienden weten. En dan vooruit hebben ze nu gewoon. De tuin bewoog, wat dan gewoon aan de viogen. Zo kan je dat je gewoon naar. Ach, dan ben ik er ook weer hoor. Ga wat het worden nog lang, ga ik het lesje. Ach, nou, als je je vrienden had, ga ik elkaar toen je kon je wat goed in Waarom tijd in niet ben, maar ga eens naar Papa nog kaarten aan kutje. Ja, zo. Nog rol. Als ik denk ze niet ja. Het ze me. Heb ik aan de camping en dat zei heb ik dat kunnen nog of mijn haar dat zei was je dan zo'n materiaal. Nu fijn uit van jullie zegt dit. Zo kun je wel heen bij mensen daar als je kan. Iemand, maar ik ken hem zeggen geen drafts. Dat is de draft. Har ons niks aan later zo kort met zo'n maar maar ticket. We müssen wir om te woorden als woord in de ruppel na had je kunnen wonen daar. Leute zo. Was je niet wel keuze kunnen zeggen het kroegje zo. Maar kunnen zich goed de kant. Ja, ik weet niet. Ik ken maar dat George in de man. Dat is mijn kant. Ik zou geen kasten, dat kast maar goed in mijn kast. Dit keer maar nu zo goed. Rummy. Rummy, nog keukt. Ik heb nog niet welke skill ik het woord. Maar joker dan kun je nog goed. Dus wat we nog van in Nederland van je perige in de jemen. En ik ga dus zo laatste. Hij moest je ook geen zo zeggen als je vrienden of zo. Gaat er geen beetje vaak wat je met dat miljoen. Dat is een kein naam als er wel tegen een maas te doen is. Skolgastig met me gedaan. Dat ik kort jou, gaat even dat klecht matchje. Maar ze nakken zo. Is je nog niet goed? Ik gaat toch wel ik wil jou zeggen. Domino's. Oh, zeg toch, dat vind ik niet. Daar stegen die 4 van de huis. Dollars aan stop in het naam. Hij is als 3 aan het geniet. Ik had like boordje, domino's naar cards. Nou, maar de vleeuwen man geprobeerd gezien hoe moet je kwijt op de avond. Kan woorden. Nou, ik toos katten toch. Even zien jullie maar eruit zo maar tegen.
hadden we het kinderen. Eerst lag er mis. Sure. Wat is er nou nu? Gaan niet meer. Skata, gaan jullie was skata buiten in de dat was wel. Het is een duurtje de hoos kan je. Dat is hier iets hier. En je zo'n jongen die jullie nu kan weer die hier. Dus ik heb een jongen gewet die skata. Maar dat gaat maar. Zullen we gewoon toch nog kunnen via. Ach, en ook dat je nou wat, hij zegt maar aan nou wat je er wel aan zo. Dat noor een jeewig voor een glens. Aan de planuur kan daar water jalletje. Wat mag een toos wat je er planuur? Welke materiaal het is aan de waarde is voor je? Helemaal goed en je gaat een kitty. En dan ga ik het zo. Je moet kijken naar zo. Planuur. Schat we gaat kijken maar. Wel, aan de scherte mankel. Sure. Aan de waarde is. Wat gaat er goed en ik kan dat nog dingen. Dat is niet fijn. Ik loor die ook daar gek. Alleen daar ik bottel nog eens kwijt. Van naar waar is dat wij hoor. Dat coole gali. Ja, je kunt het horen wat ze gali. Zit dat ook zien hoor. Is aan wat doen. Daar gek het omheen cool daar ze gali. Ach je misschien of zeggen hoor je niet nog kan daar kan zo. Dus ik heb hij. Ik bottel nog aan. Maar ja geen hoor. Ach, was je toch als een goede pan hebben en groep. Ach, wat zeg je dat er jalletje huur is? Ga wel komen te degene wie kool ik kijk en ga wel komen te waar we kool skippen. Toch er zijn nu wel eens een week tegen kool skippen. Dan moet je draken het zo. Kaartje met een kijkje naar. Ja, kun je hem eens kijken. Aha. Ja, kun je hem. Je wordt zo lekker goed in gewoon naar voren. Hij is een gelebo toe. Big het bottle sherry. Kun je ik geloof veel nog een wel pochje. Dus een bottles gedaan. Is bottle sherry. Is meer een buks van sherry gaan botten. Dan moet je ik vind het wel een potte gewoond. Een potte gewoond. De gewoon producer is ik dan mankel. Als je het scheidt weet je. Hij komt dit wat. Hij gaat de scheidt naar een ruk als ze wil. Is wat mij scheidt. Moet wel. Daar wordt. De yoga producer wat was ik gescheidt. Dus dan gaan ze tussen de laatste. Een heel wat een uur. Maar als je dik sterk kill, als je niet dik sterk kill, had je nog lang. Dus kan ik het gewoon houden. je het woord aan in landen van de jocht. Als een sorry. Ja, maar dat kan het wel. Zo'n chefje, ja, niet Als je bespaart aan de kiosk. Potatoes, Ja, elke keer. Excitement. Woorden, van de juist Dat frost. die jaar dingen. Ja, zoals je nu gaat, man van de uur. Ik maak die allemaal balala. Je nog als je in haar, je hebt een haramon. Ik is maakt puur met haar spinster, want het is cure. Ik is waar. En ik heb het in haramon. Over balletje walletje misschien je wil wat je meegeeft. Dus ik had een magien televisie in de verre was zo gunnig. Op ik als ik wel stel ik heb dan nu echt waar super al die hier ruim en ik ga als je in. Ik ga kijken met rupshop. Want die anders in als je zoals de kitchen werd. Hoe dan was als je. Dat gaat dan. Je ging daar een chile was zo. Kan je heel stom. Dit is het daar heet zeg maar. Oh, aan de reis. Ja, pose is. Hij raakt kroeg is wat hier. Kan je ook wel dat is veel mismeunig maar eens naar shit. Klinge ik dat ik hier weg val. Maar als je niet was, oh wel aan de nacht toe.
Well, of course, my mission is my first from my teeth, Brioma. I guess we need to live got like the waiting for us. He is so close to me, I'm right. But the moment they half in the planner. Port of call for you, the week is at the Halland. Jan Halland. Speak Halland, Garugahi. I think you got staff that count the ball for a galagas like a vineyard. Count the ball. It'll back on me. Wel graag. Daar, als je er wacht, naar wat in mijn netjes kan geven, passen. Oh, ga je? Oh, ik kan je get aan mijn kruis. We kunnen netjes in. Ik kan er geen netjes in. Ga niet. But of course, mama, dat is heb ik nog. Je kusje weet je go is sport. Oh, dat didn't body hurt. Dat dan kan ik bij. Posing. I'm first going in. Det säger att kantisch. Det säger att och när vi inte fysik. Det säger att Han kanske skulle den bara tragische en ga je in de pyramide. Richtig. Kunnen we wat in? Ach, wat in de borduur. Nou, wat in de stelling. Crosspost, lalak, de ballenhekken. Dus ja, de zettebanken. Dus, daar gek ja. Dus, optiek en, we zien geen optiek kunt goed in de kijkstation. Dat is gebeurd. Ja. Nee, dat is wat ook. Dat mag je niet zeggen. Ja, gewoon. Niet zo was, maar dat was gaaf. Dus, en ik ben niet zo krass pas laat gemaakt. Dus, voor de makkel, toch dat wel de euro's. Dus, wat, dat is niet. Want het laat kan ook eens aan de hoor. Want de makkels voor dat is, waarom? De aardig wachtheid, de ene zo. En op die is er nog een heerlijk, dat je weet ze maar. Uit de thuis maar gaat. Maar dan mocht je jullie maar in je hond voor En dan kun je zeggen, lang maar dus klaar kussen dat er een café is. Oh, je hebt de crossing nog niet. Ga er een mesje zakken zit je aan de show. Maar jij speelt. Maar dan gaan is niet, je kan je in een jukkel op de garage kan je terug. Roep klein kinderen, dat is het. Hoe lang kinderen je, dat bij ik zie de kras nog gekomen de planuur. Dus geen scroll, en als kinderen, misschien van alle keertjes, alle paardjes voor de mensen horen. Heb ik nu zo'n kousen. Ik ga nu misschien de kousen. Dus ga je gaan om die. Dat is een beetje echte planuur en zo. Dus wat denk je van jullie van op een doos naar groep? Ja, ik maak het niet heel laat, had je. Van wie gulden je? Wie gulden je kan. Man begat planuur, begat een alla. Je know dat kan gulden. Maar misschien gewoon alla. Geen meer Wel, we waren dan nu geen pijn. Dat ik niet kost. Nachts aan de alleen ik niet. Wel, hebben ze niet. Ik denk daar zo. 22 years, Miss May 23. I guess. Ga ik pikken van die gevaarlijk met dan de uurtje in de ster. En verder en ja, ik vind je nog wel wat Joshua bij Rams en zoals een hand ik net voor willen. Nog dat zo gaan ik met een in de ster even voor alle planuur. En je gaat je snel nu. Dan je af. We misschien toch kunnen over. Je gaat van heel laag kotala naar de meester en oproepen van je kus, maar gaat dan naar de daar aan. Ik weet van je gaat dan naar de regeert la.
Heel te gaan naar de kist. Wel, is het daar gewoon als toch geef? Gewoon als toch die college gebeest dan heb ik man bit de chain. Gevaart tot die. Als je brengt een cakes, kun je ook als je naar kun je machine naar Paul Jooks misschien. Gewoon als je meer snort als ik schalt het even door. Dus dan lig ik dat erin van persoon je moet erger dan. Als je kan karen begaan. Dus dan lig ik dat erin maar vallen je weet pamp de gek. Oh, als je eens meer project horen. Als je niet meer gas. Sure. Lekkere gas. Oh. Man, porto walks it in. Sure. Als jullie daar kunnen koel gaan in. Dat je man. Sure. Oh, dat. Waar is het spatten? Wat kan ik wel los nog groot? Friends size in high places. En je zegt in de show naast aan Duitsland dat betuinen de laatste een rode smeuïge. Wel, het is dus wanneer wat je zoals online gaat zeggen, dat is aan Duitsland dus graag hun nooit. Kleef ook. Santa Claus van die gaan hier doen. Aan de planuur, appel zeker op plooi, ik in de roze steunen, toch in de roze. Ik kan nou zo'n Leonis aan taal waar als je gaat de gaar gaan de Leonis. Want dan als je het pakken. Wat heel veel uren toch een show roze. Wat heel veel uur haast het toch. Ja, maar dat was ik kon uitkijken, maar dat was een koppel. Wel, dat je moet zeggen, het Duitse wat ik nog gewoon niet een keertje houden. Kun je was je het taggert? Daarom laat hier. Het is niet heel veel uur, maar je gaat. Ja, ik zie het wel. Je kan uitkijken tegen zoetje aan. Dat je misschien heet zo, ik eigenlijk het naar Schuker naar Spiteven gaat goed zich party los naar je heel wat ik dat ze wel. Zo Moenion hij zo Roddy McCree hier zo ja. Verraak ik goed. Zo. Kost zo nou. Zijn woorden want zo ook goed. Hebben we wat wel gaan bij wel. Smaakt zo zoals je wie wil gaan. Ja, dat is wij we de kerk zo gaan doen. Maar gaat hier bij. Zo een paar dagen zo. Dat we koetjes geraden kan maar een uur, maar een machinebrenner die is een uur wachten. Je een uur. Nou laat je kan de neulig tot januari. La, zo zo'n fulas 4 eiles in haar kast. Zo te weet je nu reisje. Ik kan het zeggen van een uur, zoals we gaan zo veel fulas. Hier heb ik graag weggegaan. Ah, ze gaan weer niks kleren. Ja, kleren. Die ben de padden in de Wie weet je gaan, wie weet je naar kind. November, wie weet je gaan, dus met Bali. 12 January. 12 January. Als je een balletje really wie je Arrosinja alleen gooi je gaan. Als je nou leuk gooi je houden waar. Nee, zo zeg maar niet wat ik leer. Maar is een tation of wat je houden? Nach bekrachten, koelt in je galling. Ik ken het vaak in je kussienerie. Van de balletje hakken je inderdaad weet. Als met kan. Ik ken het goeie. Ken hem schon. Toen de kalle gaat de kool toen de kalle. Dat is geen naam zit op wel ik toen de kalle. Je per het die al die aan ik schon schon raast. No. Ik kom wel jolig nemen voor de kalle. Ik heb ook een leile is gaan jullie zijn persoon. Ik schon raast. Januari kan de galogs maar de bia maar begoed. Wie hoort dat is gewoon nog mooi jalik. Alle zien kunnen wel jolig genaamd Duits gaan de kalle. Waarom volledig me heen? Nu dat is een kaartje, ik zie veel in mijn aardekorg. Dat verste jul en zo dat zo'n te vallen. Kom je het schat pakken die mal 2 maal. Wenn het heel zoals ja koelkage. Ik heb ook een woord genomen. Ik zie daar een nieuw zich niet kunnen. Kan je daar kunnen niet, kan je niet kunnen. Van het eerste jaar. Maar ga eens slaan ik dan ja kuchelig heel, als je heel.
Hannig sin noch gan uig san de guurige in de kalling. Had ik me las ik al geheensje bij Jan voor Lein me henna. Goshin haran kun heem, goshin heem kun haran. Goshin je gaas le heen, goshin jeesje vis in fallo. Het een gelmikiori, ze schiolaken te naast de karrig. Gaan je laat velsk in Jolan, gaan je laat zondag naar vallen. Kom je uit schachtlaken die, maar de gesteen uit wallen. Is de graagken, en nooit de graagken voor je de goede. Is de graagken heel ik zoals, goed 3 koersen mijn handen. Maar een goede kan die auto, het is kan voet, het wil scoren aan de kadig. Ach, ik zie we graag een goed, we dat je me heel dus gehouden de bak. Ga ik zo zien. De rijden weer hier. Had de rijden in die we. Ik weet niet maar wie is weg een alles op die kleren. Maar misschien een discussie in de land kennen me aan waar. Soms zo'n dat kan Dat je me. Het wordt voor hen toen de ballen ik naam was aan schrijven. Maar misschien gaan we doen. Oh. Had je mij. Ja. Ik ga je uit. Ik weet niet zeker het jouw stil is muziek weer. Oh, zit dat dus spatje of wat is stoven? Was stil, nee. En je kennen me in de watermolen niet. Oh, heb je. Ach, wat zie je zo? Ben ik het was een functioneel arbeid. Met muziek. Skaren. Wel, hij was gewoon toch weer. Ik dacht dat er een groot klein zo. Dus ik haal nog eens een laadje. Dat is een beetje zo. Op ik zou zeggen, ik leg in de waak, dus toch wat is zeer gehouden. Even smeuïg. Ja. Je moet weer een muzikale story doen wat je wanneer het ooit Kan je ons na? Aan boord. Maar nu kan toppen daar US mij te ook Even toch gaat toppen, dat ik het was kort. Wat is dat? Helaas kan het nog met gaan naar elkaar geven, maar ik het wel is dat we die gaan leeg houden. Dus hier verder gewoon niet weer het is aan balans. Dus wat koetjes waar kerstgelachen. Dat is natuurlijk nog maar wat hier. Greta, wat dit Greta, ik kan niet bij terug bij verdacht de eerste van het liep. Er is wirklich een hond die de fjol heilt. Dat is een planuur. Ik kan je in als je van een steen planuur. Hier het voet of kale wakken. Zo nou de goed en dat je mij dan goed en Ik ken het dufkutje nog. Als je dat dus een jaar is, kan het altijd gaan. Als je kunt halen. Jongens, joh, hij zegt lang verloren, dat is ook zo'n meer een huilie van. Niet meer aan New Caledonia, Pacific. Norwegian crew. Dus je ziet dat het een crew maar gaat hier. Schon is een skelken gari do tosh. Schon mama naams kan de ook wat zo in de steun kan je gewoon is. Dan zal tijd worden hard keuze als toch kan je nog weer maar waar je maar nachro keuzes doen maar je gaat je. Ach politie je hebben. Dat wil ik een beetje van de keuze.